Hij is 23 jaar, woont in Amsterdam en beleeft dit seizoen zijn doorbraak bij RKC. Damiano Schet verbaasde daarmee ook zichzelf, omdat de overgang van een topklasser, Rijnsburgse Boys, naar de Eredivisie als een grote stap wordt gezien. Die stap is zeker groot. Ik heb altijd aan moeten horen, Damiano, je kan veel hoger. Je kan, we weten niet waar je niveau ligt, maar in ieder geval, je doet het goed, je kan beter. En nu heb ik dus die stap gemaakt en ik heb me goed aangepast in de voorbereiding. De voorbereiding is heel anders natuurlijk als bij de topklasse. De voorbereiding was heel anders als bij de amateurs. Veel zwaarder. Conditioneel en fysiek was het voor mij natuurlijk wennen. Drie keer trainen naar elke dag trainen. Maar op zich is het goed gegaan. En ik voel me nu veel fitter natuurlijk. Veel fitter, sterker. Dus mijn eerste indruk van de club zijn dat RKC een warme club is. Maar dat had ik al van mijn broer gehoord. En de sfeer is gewoon goed. Ontspannen. En gewoon op het veld presteren. En daarnaast is af en toe wel een geintje. Zoals ik ook ben gewend eigenlijk. Wat ook bij mijn oude club Rijnsburgse Boys was. Dus dat is alleen maar positief. Met Schet. Schetbal van Rivie van Dam. Het is 2-0 voor RKC. Het is 2-0. Schet. Mijn broer heeft hier gespeeld. Nou, we hebben allebei onze eigen carrière. En hij heeft het goed gedaan hier. En we zijn twee verschillende spelers. Ik ben niet hetzelfde type speler als mijn broer. Dus ik verwacht eigenlijk best wel veel. We worden dan een beetje beschreven als de underdog. Maar zolang we op het veld moet je het laten zien. Dus wat iedereen zegt, dat maakt niet uit. Als we op het veld maar goed spelen.